En zo komt er eindelijk een eind aan een onwisse periode voor Epke Zonderland. Die begint in oktober verleden jaar. Op het WK maakt de Lemster een cruciale flater en kwalificeert hij hem net voor de Olympische Spelen. Zonderland moet hem nou via de meerkamp kwalificeren en boven dat de strijd aangaan met Jeffrey Wammes. Een test-event in Londen met uitsluitsel Jan. Daar liep het al jaar in het vaarduw beslist voor Epke Zonderland, alhoewel de rekoefening net goed gaat. Op Bregen voldoet Epke Zonderland vol onderwarm en eindigt hij heger als Wammes. Al toont ek Wammes voor hem behoort. Papieren zijn weer goed. Begin februari liep het dan klaar. Het turnboen wies Zonderland aan als Olympisch turner. Maar dan komt Wammes in actie. Hij spant een kwart pleit aan, tjin het boen en wint. Ze kunnen hem nu nog niet op basis van deze feiten voorstellen om naar de Olympische Spelen te gaan. Op het Europees kampioenschap moet dat eerst barren. In de training imponeert Zonderland met een unieke oefening. Een trijenvorige combinatie, nog neer vertoond. Alles wat er fout kan gaan, gaat fout. Maar als het dan echt barren mat in de kwalificatie, dan slag het net. Epke Zonderland valt van het rek af. Hij had geen finale en ook op de Bregen oefening voldoet hij net. Maar ook de oefening van Wammes misleerd. En dan binnen er nog 2 momenten. De Vrootbeker, Vlienenwieke in Maribor. Epke Zonderland beziekt het weer. De unieke combinatie. En nou, in Maribor slag het wol. Epke Zonderland is 4 keer de beste en wint goud. Nou, ik denk dat ik nou heel goed vestigen naar de WK. Wammes rekt het blessure. En juster maakt de vlier- en sprongspecialist Jeffrey Wammes bekend dat hij net meer beschikbaar is voor de Olympische Spelen. En dus is Epke Zonderland eindelijk wist van deelname. En kan hij verder schaven om zijn oefening. Dit, als het allereerst slag het, wordt dus een gouden oefening worden kan.